het regeerakkoord. Dat herinnert mij en kinderen nog steeds ook er steeds aan. Ook al voelen wij ons Nederlands, dat wij dat officieel niet zijn. Ja, dat is pijnlijk. Ja, heel angstig. Je zit er gewoon bijna de hele dag wel aan te denken. Mijn droom is eigenlijk om een verblijfsvergunning te krijgen en dat ik om advocaat te worden en mensen zoals ik zelf kan helpen. Hoe kijk je ernaar, Christa? Ja, dat meisje, dat is, ik geloof dat wij ons stuk ook een beetje op die manier eindigen, hè, van dat deze kinderen een belofte in zich dragen. En je ziet dat heel erg bij allemaal trouwens, maar bij die laatste die zegt ik wil advocaat worden. Want dan kan ik mensen die eigenlijk in dezelfde situatie zitten als waar ik en haar ouders in zitten helpen. En dat is eigenlijk heel erg een voorbeeld van als je zo'n kind terugstuurt, hè, wat voor een beschadiging daar zal komen. Maar ook eigenlijk is het kapitaalvernietiging. Dat, ook voor onszelf. Dus het is niet alleen maar liefdadigheid naar de ander toe. Maar je wilt eigenlijk niet als samenleving hier de deur dicht voor doen. Mm-hmm.